vai essa desfios de Romero, a tudo ano, antada os pontos de geão de José Mameião. Agora andamos até que je dume bij een pluvuur, om te parven bien. Agora não haver praio e pum zegla. Agora hele baio e mam dus de igual nego de baio. Dat is que de dans el mat. Agora gau visita de capoteo um guna camarada. C'est une deus o antampado ne sentado de hoi bulu gudilin. Ben de noord nu tappen tam toefet por non gade geer. Weer om de bal da bal. Et tappen ze bicyclette. Et Joséphine mon de bleut. Mais je moet de bal, papa. Ja, mais goede hoes, het redde die laar dit potten aan. Goede hoes, dat puske met plaats om de ziel. De nekke vraag, aan peu près, wel nanta de madonna, quoi. Puske met plaats om de ziel, mais jongens met me staan, die gaat de ziel ineens me staan. Ja, maar ze hadden niks kunnen gaan doen, dus ze me nog al kunnen zuiden gaan in. Ha. Ja, doe dat was staan en dan wil je qua. Hij ben ontoele miso gune ben hoog mis gune. Hij weer het onder gadizat dat je aan doe wij dolagert. Dat patsoneer gaat potters. Nee, maar dat zo doe je. Te doe je. Dan laat me dit pakken met plaats van de en de zuur. Pas je kan het die wel eens lijken. Maar dat. Laquelle, madame, met de Christen ma bizir de wedder was. Goeie dag,